Zeeuwse natuur, wat is dat eigenlijk? Je kunt denken aan waterrijke veengronden. Die vind je hier overal. En die zijn eeuwen oud. Essentieel voor fauna en flora. En het mooie is, het vertelt het verhaal van Zeeland. Hey, Paulus. Hey. Oh, het is hier mooi, hè? Ja, zeker. En laag. Laag. Dit is het oudland van Zeeland. En zo hebben we meerdere plekken in Zeeland die zo zijn. En dan zit het veen heel dicht aan het oppervlak. Die zijn heel laag, omdat ze heel erg aan het zakken zijn geweest. Vroeger waren ze veel hoger. Ja, en dat heeft te maken met zoutwinning, heb ik begrepen. Deels. En ook omdat het zelf zakt, het veen. Het is echt prachtig. Laten we er eens in gaan kijken. Dan kunnen we het van Dat vind dichterbij ik zien. leuk. Let's do that. Hierin, Ja. eigen weg. Het is niet altijd open, hè? Nee, Een paar maanden. een paar maanden maar. Ja. Dus het is exclusief dit. Ja, dat is alleen in deze tijd als er minder vogels zijn. Er zijn nu broedvogels zijn ja. weg en de wintervogels moeten nog komen. Ierseke moer. Ja. Waarom moer? Moer komt van moernering. En moernering is een gewoonte die ze vroeger in de middeleeuwen en de late middeleeuwen toepasten. Daar laat zo meteen iets over. Ja, en moerneren, dat heeft te maken met zoutwinnen. Zout winnen, ja. En dat was veel waard vroeger. De Ierseke moer is dus een typisch Zeeuws landschap. Ontstaan door overstromingen en periodes dat de zee zich weer terugtrok. Later heeft de mens dit gebied voor de zoutwinning gecultiveerd. Vandaar dat we het ook een cultuurlandschap noemen. Vervolgens is het hier eeuwenlang met rust gelaten en is een uniek natuurgebied ontstaan. Oh, kijk, hier. Een bijzonder plantje. Wat? Dit heet fijn goudscherm. Nou, het is een schermbloem en dat zie je bijna niet. Omdat het heel fijn, heel ieltjes is, hè. Maar hij heeft wel echt van die goudgele knopjes. Zie je dat, van die bloemetjes? Maar wat is er zo bijzonder aan dan? Ja, het is een soort die wordt zelfs in de plantenboek beschreven als komt voor in de Ierseke moer. Het is een hele bijzondere plant. Hier staan in de Ierseke moer staan sowieso veel mooie en bijzondere planten en vogels. Het is een heel mooi gebied, het is een heel typisch gebied. Met zout en heel veel oude graslanden. En dat zorgt voor dit soort planten. En dat komt eigenlijk bijna nergens voor. Dit is een heel zeldzame plant die inderdaad hier specifiek voor de moer bekend is. Ja. Wat goed dat jij dat ook gelijk ziet. Ja, moet ik heel eerlijk zeggen dat ik ze gewoon weet te staan natuurlijk. Hè? Echt waar? En dit bermpje is een hele bekend bermpje voor dat ding, dus ik hoef alleen maar te kijken. Oh ja, joh. En ik herken hem natuurlijk. En dat Maar helpt. wat goed zeg. Always a gentleman. Voelde je trillen van het veen? Oh, trillen van het veen. Dat trilt als ik hier ga staan. Hier. Oh ja. Ja, ik hoor het. Of was ik het? Dit zijn de sporen van de vroegere moernering. Je vroeg me net, Ja, waar komt het moerneren. woord moer vandaan? Ierseke moer heet het. Ja, en dat is vanwege het moerneren en dat is dat ze zout winnen uit veen. Dus ze staken stukjes plaggen af neer en dan konden ze dan zout uit gaan winnen. Zout was het goud vroeger, hè? Ja, daar kon je iets mee goed houden. En dat was, vroeger had je geen vriezer aan de stekker. Nee, dat was echt... En zout was een van Heel de veel oplossingen. waard, ja. Ja. En dan kon je hier ook nog eens makkelijk afvoeren met de schippen. Ja, en het was hier natuurlijk zout, omdat de zee hier... De zee over het veen is gegaan en dat hele veen is doordrenkt met zout. Doordrenkt met zout. En nog. En nog, daar krijg je dus ook die plantjes van die op dat zout graag groeien. Ja, zeekraal zie ik. Ja, klopt. En nog een paar meer, zeeaster. En, Gewoon hier alsof je op een weiland staat, maar dan met zeekraal. Ja. Dat is uniek. dat zie je niet in Midden-Europa. Nee, zeker niet. En hier zie je dat zeekraal, hè? Allemaal kraaltjes. Hè? En lekker. En lekker, je kan het ook Steeds eten. populairder, hè? Ja, ook wel eens, dat vinden we ook wel eens moeilijk. Als dat gebeurt tijdens dat je de broedvogels zitten, dan... Dan komen mensen pikken. Ja, en het gaat ons dan vooral om dat verstoren wat dat lastig is. Ja, dat moeten mensen gewoon niet doen. Blijf weg. Kijk, en schorrekruid en
Oh, dit lijkt wel lamsoor. Ja, dat is wat je op het bord lamsoor noemt. Wij noemen dat zelf zeeaster of zulte. Ja? En op je bord kan je dit lamsoor noemen. Ja. Maar wat wij als plantenkundigen dan lamsoor noemen, dat is een heel taai plantje. Dat lijkt op laurierblad veel of dikker zo. Ja, ook, hè? ja, heel taai, ja. Het is toch wel heel bijzonder dit. En dat wisselt zich continu af, zie je wel, hè? Want er zitten weer stukjes die net iets minder zout zijn, waar weer andere planten zitten. En zo wisselt dat hier heel veel af. Maar dus eigenlijk is dit gebied, doordat het afgegraven is, veel lager komen te liggen. Maar dat is niet de enige reden. Nee, want het is ook niet zo dat dit hele vlakken helemaal afgegraven zijn. Anders zou je die sporen ook niet zien. Dus dat is ook echt dat er stukjes wel afgeplacht zijn en dat is wel steeds dieper gegaan. Maar het gaat er ook vooral om dat het ook ontwaterd werd en dat het ook gewoon inklinkt. Klei en veen klinkt gewoon in, zeker in droge jaren gaan die bovenste laag klinkt in en dat droogt in. En lost, het moet ook nat blijven eigenlijk, anders krijg je ook steeds meer koolstof. En koolstof is ook een probleem tegenwoordig, omdat we dat te veel uitstoten. Maar dat kan dus ook als je het veen te veel droog laat zijn. Jeetje, Mina, wat valt het toch veel te onderhouden, hè? Ja, dus het waterstand moet goed hoog blijven. Maar dat wordt ook gedaan. Dat doen we ook. We hebben dus zelfs een zonnepomp nu draaien hier om het water op peil te houden, zodat het goed nat blijft. Hoe heet dat plantje, zei jij? Gerandenschijnsper, die hebben we net geplukt. Dat is een schorreplantje. Heeft namelijk een heel leuk trucje. En als je hem onder water houdt, houdt hij een belletje vast, een luchtbelletje vast. Op. Ja. Oh. Kijk, helemaal dicht, helemaal een belletje. Ja. En als je hem dan weer naar boven doet, dan schiet hij weer open. Poep. Doe nog 1 keer. Ja, kijk. En dat doet hij omdat hij dan zijn meeldraadjes droog houdt. Die houdt hij droog. Ja, dat stuifmeel moet droog blijven. En dat houdt hij op die manier. Dat vond ik echt fantastisch. De Ierse kemoer is met zijn ligging tussen Ooster- en Westerschelde van enorm belang voor heel veel vogels. Nu zijn er even niet zoveel en kan een wandeling door het gebied dus geen kwaad. Voor vogels is dit gewoon Eldorado. Ja, omdat het zo lekker nat is, de bodem is zacht, kunnen er bijvoorbeeld grutto's altijd allemaal in prikken. En kunnen ze het bodemleven uit, dus die kunnen hun jongen hier ook laten scharrelen. En die halen weer allemaal insectjes uit die vegetatie. Hè. En dan heb je, nu is het dan even rustig en dan komen we zo meteen in oktober komen de ganzen en de smienten en de eenden. En die kunnen hier dan in deze hele grote oppervlaktes grazen en rusten. Ja, schitterend. En toeristen mag eigenlijk niet, hè? Nee, je kan dit gebied alleen van half juli tot half september kan je een wandelroute lopen van 3 kilometer. En krijg je heel veel informatie per bordje. Dus dat doe je met een gids? Nee, dan die 3 kilometer mag je vrij lopen met een wegwijzende route. Ja, een gebied wat er dan wel 800 jaar hetzelfde bij ligt, maar dat kost ook wel beheerwerk. Hè? We beheren hier samen met pachters, met koeienboeren vooral. Die mogen hier gewoon stukken grond pachten en met hun koeien kunnen we het begrazen. En maaien, hooien doen we zelf en de akkertjes bewerken. Dus we hebben allerlei werkzaamheden die we hier uitvoeren. Om het gebied eigenlijk in stand te houden? Ja, en het zo te houden zoals het vroeger ging een beetje. Hè? Het is het boerencultuurlandschap van vroeger wat je hier in stand houdt. Ja, hoop werk. Veel werk, ja. Wannes, dat het hier al 800 jaar, dat het er zo mooi bij staat. 800 jaar. En dat wij hier nu zitten. Ik vind het te gek. Dankjewel, man. Echt te gek. Graag gedaan. Thanks. En lekker op het zeekraal. Kan je af en toe een stukje in je mond stoppen?